Crea Bea in Damwoudt. Laura, dat kind toch net oors? Want de bereikt net samen de finale van Jong Junior. Nee. Daar is wel een baasauditie voor nodig. Ik jes al. En ik zus al. Bokkerscholen met junioren! Dit is wat ik het beste nog, maar die vullen op het veld liggen altijd toch. De vlaggen in top. Zij je de hit van de Botkerskwallen. Maar ja, hoe welke vlaggen hebben wij het dan? Daar komen we vast gauw efter. Kom zitten. Hoe is het? Goed. Ja? En wat vind je hem het mooist aan Damwoudt? Winkelcentrum. Is er een winkelcentrum? Ja, het is heel veel natuur, fijne squallen. Ik vind de sportfilm hier ook wel mooi. Wat voor sportfilm hebben jullie allemaal? Voetbal, waar je achter ergens nog tennis en volgens mij ook basketbal. Een speeltuin, de kist alles dwam. Nou, dit klinkt eigenlijk als een heel fijn plak om te wonen. Ja. En je hebt nog maar een Jong Junior. Ja. Fantastisch. Hoe ging het bij de voorbereidingen? Wel goed. Het zangteam hebben we nou compleet. En ze zijn correct al bezig met een donderske, dus ja, het komt wel goed. Hoe ging dat proces precies? Hoe ben je op dit idee komen om hier te schroeven? We moesten een keer een opdracht doen, al je dingen opschreeuwen. En we toch de volle meest zitten we op voetbal. En wat is nou echt iets in Damwoudt wat er vaak gebeurt? En toen kwamen we daarop. Overpassen! Kom op! Beetje met dribbelen! Scoren maar die bal, scoren! Hey, even een kwarte vraagje. Ben je nou helemaal op deze voetballers aan het outfitten? Waarom nog iemand eigenlijk? Is dit WM nummer hoe giet? Ja. Want waar giet het hoe nummer hoe dan? Over ouders die bij de zijkant staan en die roepen de hele tijd van alles. Ja. En dan doen ze echt heel boos tegen anderen. Dus eigenlijk speel je hem nou even een beetje die ouders. Ja. Scoren maar die bal, scoren! Pas die bal! Pasen! Schiet! Het is geen schieten! Schijt, kom op man! Oh, dat kan echt niet, jongen. Pak die bal, jongen! Dit weer natuurlijk een beetje in scène zet, want dit is WM nummer hoe giet, toch? Giet het? Dat is hartstikke gedraafd zeker. Ja. Ja, heeft het woen correct trouwens? Ja. Ja, ik nog. Nou, fantastisch. Maar wat vies je ervan als al die ouders in die schreeuwen? Ja, leuk. Nee hè? Dus eigenlijk moeten ze er gewoon mee ophouden. Ja. Dus toen toch, Jim, zullen we die ouders eens even vertellen dat ze ermee stoppen moeten? Ja. Toch? Wat er gebeurt is eigenlijk van al die teksten van je, al die bladjes. Reinoud had ik bij deze finalisten op Besite West om te brainstormen over haar hit. En lekker mooi noot te jong. En ik nog een potje te schreeuwen langs de lijnen voor inspiratie. Skop hem delgurven door smarrige les de bal toen het uitpakken trots. Dat lucht lekker op. We zijn net live, toch? Maar die ouders die bloeden is eigenlijk een beetje vervelend. Ja, Kinect was soms de coach wezen. Dan zit hij heel irritant te want je nu zijn spelers en zo. Hoe vond je het dan de eerste keer dat je hem dat vers ging jaren? Wat vond je hem er toen van? Ik vond hem wel leuk. Ja? Ja. Nou, vind ik me een beetje aansprutsen. Vind je mij al volwassen? Hoe oud ben je? Nou, zij is nog heel net zoals jou, dus ik denk al wel dat ik al nou oud ben. 28, ben je nou volwassen? Vind ik wel. Ja, het zie je niet. En ik Jette Dijkrechts is en we hebben een stukje doensbetocht. Ja. Maar wie heeft er dat betocht? Wij zien twaalf? Ja, en nog iemand. Nou, hou je die eens even op. En wat is je favoriete stukje uit dit nummer? Het refrein. Dit is wat ik het beste doe, maar die vullen op het veld liggen altijd toch. In Berlijn, in de zinnen, het zwit op de kop. Ja, en waarom is die zo leuk? Omdat er heel volle band die weten dan dat ze maar schreeuwen en dat doen we echt maar snel. Oké, dus dat komt er volle energie in. Ja, die iedereen wil eigenlijk. Ik al van bed als een lekker kind. Pak energie en ik super fit. Maar dit is dus eigenlijk gewoon precies de tekst uitbeelden. Ja. Maar dat is heel erg handig, want dat is dan aan het einde van de sale maar die 800 mensen. Ik gewoon heel goed te zien. Tinken Jim dat de jongens dit ik dwang je? Nee. Kijk na. Nee, nou ik ben erbij 12 juni en ik hoor het in de gaten. Jongens, wie wint Jong Junior dit hier?